Dit gekke effect is iets wat je krijgt als je wijn begint te drinken. For some reason. Geralt kan niet zo goed tegen likker blijkbaar. Kijk, alles helemaal wazig. Die arme jongen. Anyway, mocht jij je nou afvragen... Nou is alles weer scherp, duurt niet zo lang. Mocht jij je nou afvragen, hoe lang duurt dat nou? Of hoe ver is Auke nou met dat spelletje? Nou... Al die leuke grijze dingen zijn plekken waar ik geweest ben en waar iets aan de hand was. En waar ik dingen in elkaar gemapt heb. En nou, die hele kaart zit vol met die grijze plekjes. En ik heb ze allemaal gedaan. Oeps. Dat waren vroeger al die vraagtekens. Nu zijn ze allemaal weg. Er is geen enkele vraagteken meer bij mijn weten. Dus ja, dat zijn allemaal dingen waar je dan heen kan lopen. En dan kun je iets slaan en dan krijg je een prijs. Zo simpel is het. Maar die heb ik allemaal uitgegroeid. Tevens quests. Dit zijn de hoofdquests. Dit zijn de secondary quests. Alles wat voorhanden was in fucking Toussaint zelf is weg. Deze 3 zijn in andere gebieden. Dus ik heb geen enkele zijquesten meer. Contracten zijn er ook nog maar 2 van over. Dus eerst was dit echt een waslijst. Wat je eerst ook wel gezien hebt. En nu zijn er dus echt nog 2 fucking sidequests over. En het hoofdplot. En dit is hoeveel quests ik volbracht heb. Dit zijn er erg veel. En allemaal in Toussaint. Ja, die 4 dus niet. Maar al dit soort rode schildjes. Allemaal Toussaint. Sommige daarvan zijn heel erg kort. Soms is het echt de categorie van loop ergens heen en pak iets op. Maar het zijn echt veel quests. Echt heel veel quests. Daarom ben ik ook level 50 ondertussen. Goed. Dat dus. Moet je maar te zeggen. Los van het hoofdplot is er niet zoveel meer over van dit spelletje. Er is nog 1 quest die ik je wel een keer wil laten zien. Dat is deze, Equine Phantoms. Tufo monsters denk ik niet zo boeiend. Maar deze wel. Daar komen we wel een keer. Maar laten we eerst maar eens het plot doen. Ik geloof, als ik het wel heb, moesten we infiltreren samen met de Duchess. Bij een of andere fancy gelegenheid. En daar zou dan de man van Sint zijn. Oh, kut, ik heb geen kleren. Maar dat kan geregeld. Shopkeeper, waar is... Er staat mij bij dat er een kledingzaak was ergens. Maar waar? Oh, daar. Oké, dan gaan we daarheen. Kom, we gaan wel met de kleren zoeken, anders is dit niet leuk. Nou, een nieuw marker, dat kan ook geen kwaad. Kan ik niet sprinten? Ah, fuck. Oké, fine. Bon Clairois. Mooie kleertjes voor Geralt. Stinky. Niet zelf stinky. Kinderen. Ik ben ook onmogelijk rijk trouwens. Ik heb nu 50.000 euro's. En fancy armor en alles. Ik weet niet of je je nog herinnert hoeveel al die Sims dingen kosten. Maar dat was alles bij elkaar minder dan 20 of zo. En dat was toen veel geld, maar nu niet meer. Ja, jij. Welcome back to our northern den. Ja. Oké. All jests aside. I'm more than willing, sir. Even kijken wat hij heeft. Elegant Beauclair doublé. Kwartjes, double score. Ik denk dat die elegant, whatever elegant is, wil hebben. Hippe maskers. Wat is dit dan?
Oké, dan kun je... Fancy shit het is. We hebben opties. Shirt. Fuck it, we gaan gewoon kijken wat we het liefst willen dragen. Nee. Thanks. I think that's all I need for now. Ever your servant, sir. Ja. Is dit dan weer? Toussaint, Knight, Stoer, die armor ook stoer. Niet wat ik bedoelde. We hebben dit of dit. Nou, deze of deze. Ik neig naar het rood. Deze schoenen of deze schoenen. Die dan. Nou, broek. Handschoenen doen we blijkbaar gewoon stoer. De rest is ook allemaal wel clair. Nee, wacht. Het enige is dat ik dus gekke handschoenen heb. Dat kunnen we regelen. Nee. Nee. Ook grappig. Die ziet er als een Mongool uit. Ik weet niet of ik die zwaarden ook moet equippen. Oh mijn god. Thanks. Ever your servant, sir. Nee. Tja. Auw, je bent zelf auw. Hoppa. Het ziet er een beetje gek uit met die zwaarden zo. Nee, de liedjesman. Lol. Het einde, dat gaat echt nog steeds voor geen ene flikker bij hem. Maar ja, we kunnen... Nice tune. Ja. Het gaat over mij. Dat was zelfs een van de ravijn die naar mij vernoemd was nou. Even kijken of ze gelukkig... Ik weet niet of de bedoeling is dat die zwaarden weggaan, maar daar komen we vanzelf achter als dat zo is. Hallo? Late. Why does that not surprise me? Ik weet niet meer of ik het masker ook moest doen. Zo, heel laat blijkbaar. Daar zit hij dan. Een beetje te wachten. Ja, jongen. Nou, daar hebben we er. Heeft ze een masker op? Ja, dat heeft ze. Dan ga ik ook een masker doen. Well, well. I did not expect you to have such a sense of style. Ja. Tuurlijk. My, Geralt. Not bad at all. And you've even a mask. Just not the kind required. Ah. They're a little different, the ones Mandragora Nou members ja, daar wear. kon ik ook niks aan doen. I brought you one. Put it on. Ik zie echt uit als een rammegol. Niet heel goed verstopte rammegol ook. Maar ja, hè? Doe het eraan. Any idea why they wear masks? Likely because they imagine it oh so very romantic and mysterious. Nee, je herkent haar ook The amper truth is terug. far simpler. This way, no one can tell which drunken aristocrats are pinching the performers. Ideaal. Let's go. Soiree started. Wise of you to hide your Ja, weapons. inderdaad. They'd not have let us in otherwise, that's certain. Waar de fuck ik mijn zwaarden dan verstopt heb, dat mag Joost weten. Die dingen zijn best wel groot. En een beetje hard en een beetje metaal. Toet toet. We staan ze allemaal feestje te How houden. do we find the Centurion? Have you a plan? Key is not to spook him. Need to ask after his partner, Cecilia, first. Less likely to raise suspicions. As soon as we find her, we find him. Ik Right. had maar kunnen scheren. Right you are. We Maar must ja. proceed with caution. Come, it's our turn. Nou, ik hoor hem ook vanzelf toch? Madame, Monsieur, an extraordinary pleasure to welcome you to the Wat je Mandragora zegt. soiree.
Tonight, I particularly recommend you direct your attention to the performances prepared by artists of our Met community. 1 oorbel met een ding erin. Tell us about these performances. This Vertel. evening, the Mandragora has the honor to present 3 superb Kunst? displays of Top, artistry. hou van kunst. The Gaan erachter first komen. was a concert by Cecilia Bellon, Nice. a singer whose voice, were it stone, would surely be a diamond. Sadly, Mademoiselle Cecilia has sung. Nou, Shame. You would have loved to hear her. Luckily, you are in time to see the great Calesti, a master Wow. of visual Trucjes? illusions, come to us from far Trucjes? off affair. wow. Visual illusions. Interesting. And the third artist? The third and fourth, for they are a duo, are the Tuven brothers, presenting their Tuven newest brothers. pantomime. Oké. Chilling. We were really hoping to meet Cecilia Bellant. You are admirers, I surmise. I'm certain Sweet, you will sweet. have ample opportunity to converse with her. It cannot be easy to identify anyone in this crowd. Perhaps you could help us find her. I don't know where she is now, but I can give you a Ze clue. heeft heel groot rood Let's hear it. haar. Seek the Kaveri orchid. Oh. Meaning? Okay. Cecilia wears one in her hair. You shall recognize her easily by the orchid. Hoe even de fuck dat eruit ziet, Well, geen well. idee. Dandelion's always complaining about artists being poor as temple mice. Ja, maar niet op dit soort aristocratenfeestjes. Dat valt allemaal wel op. The residence belongs to none of them. They are guests Precies. here. Oriana, she owns this. Woman in the black dress. There, on the balcony. Oké. Got her. Doesn't wear a mask? It would be pointless. All would know her anyway. Ja, Kaveri maar orchid. Let's look for it. If we find Cecilia, ik ben we'll ook find niet the heel symptom. erg slecht. Ik ben ook vrij kut vermomd. Ja, die man met dat felwitte haar. En die katte ogen. Oh ja. Dus zei daar iemand soirée entertainment? Fuck yeah. Auw. Soepel. Sculptor. Kom, we gaan eens even kijken wat ze allemaal hebben hoor. Go on, Geralt, be bold. Show us the artist in you. Oh, fuck yeah. Folk, yet another soul longing to express its Even creative zien hoe, side. Well, hoe werkt you are dit? another part? Nou, ik kan niet in mijn inventory blijkbaar. Ja, hoe gooi je dan? Gormask. Oh. Ah, nice. Oké. It's not a landscape you clem. It's a manifestation of the man's soul. Oké. Kunst. Purple. Quite the noble color. Splendid. Grappig. It's obvious. It represents transgression in its purest form. Ah, yes. Obviously. Ik ben een kunstenaar. That green, lush and verdant as a field of mines. To vines and to wine. Yes, it's sure to be a masterpiece. Dat denk ik ook. Ik onmerkelijk echt kunstenaar ben. Wow. Yes, it's sure to be a masterpiece. Nou, laatste bal. Daar maar. Nou, het is net volk. Voilà, fine. Now, allow me a moment to Ja, ga jij eens even uitvogelen wat je hiervan maakt. The painting depicts Spiritual spiritual dualism. The Ah. continual battle between good and evil. And Dat denk ik ook. defiance. Oh yes, that's him all right. Good versus evil. The dualistic nature of Ja, man. dat klinkt wel als ik. And defiance.
Very defiant. Oké. Lollig. It must be someone famous, I think. Such talent. Exceptional, true. Wat is dit? Absinthe, the preferred hooch of artists. Absint, notabene. That's a pretty powerful punch. I've built Oh, up damn. a pretty powerful resistance. Ja, maar je staat hier wel te draaien op je hoofd, vriend. Absint. Ik weet eigenlijk niet of dat nog steeds verkocht wordt, absint. Dat was in de jaren 20 heel hip onder... Ja, 20 heel hip onder kunstenaars. Absint. Nou, wat gebeurt hier? Ja, memes. Wat gebeurt er? Hallo? Oké, dat was het blijkbaar. Volgt ze. Sure to be in one of the alcoves. Ja, maar we gaan eerst naar kunstdingen kijken. Dat is even normaal. Toch? Zo'n bootje. Staan ze weer wat te doen, de memes? Tik, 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 tik. Ik mag niet die chick zoeken. Dat snap je. Ik wil eerst al die andere onzin doen. Look at the mage. I believe he's casting spells. Ja, dat lijkt me ook. We'll see. Daar gaat hij. Achter in een heel rare groep standbeelden. Dat is een soort kinderlijfje, maar dan wel met borsten. Of iets iemand die heel kort is. Haha, nog fijn. Lol. Ah, yes, illusion magic. Ah, how beautiful. Dat is gewoon dolfijnen. The dolphins. That is no ordinary illusion. The man is a true artist. Hups, daar gaat hij. Impressive. Blah. Blah. Daar gaat hij. Hatsa. Ja, die man heeft helemaal geen ding aan. They say releasing them brings good luck. Helemaal geen maskertje. No. Dat is je masker. Perhaps yes. Oh, nice. Let's go. Fine. Let's give it a try. Hopsa. Never suspected you believed in such things. Ja, kan geen kwaad, hè. Sterker nog. We moeten wel echt zeker weten dat het goed gaat. Anders werkt het misschien niet. Snel. Ops. Het is wel makkelijk hoor. Kijk, daar gaan ze allemaal. Naar het meer daar. Dus de rest van de stad. Kijk, de stad wel. Beetje Italiaans. Ik moet zeggen dat het me eerder aan Italië doet denken dan aan Frankrijk, de stedenbouw. Met al die oranje daken en zo, dat zit toch meer een beetje in Italië. Ik moet dat standbeeld zien eigenlijk. Nee, ik zie het standbeeld niet. Oh wel. Alright. Dat waren dan zijdingen wel weer. Zo, daar ligt er eentje heel stoer op de grond te liggen. Waarom kan ik... Nou, blijkbaar kan ik door het water lopen. Nou, het zal wel. Hallo. Blah, blah, blah. Avant-garde, schmeffant-garde. It's all about two things. Coin and copulation. Coin and copulation. Do take care, Feestje. Mensen hebben door dat ik er ben. Mogen dat mij helder zijn. Nou, hier is het niet. Andere kant kijken. Beetje boy. Daar gaan ze. As for that stipend, I'm sure you understand. There are a great many highly qualified candidates. We wish to be alone. Please, leave. We are busy. Stoute dingen worden gesuggereerd hier zeker. Ja, auw. Consider yourself. Wie is... Besides, have you not heard the news? Have I not heard? It's on everyone's lips. 4 duets in one night. The theft of the century. And here you are, offering please leave.
This is a private alcove. Zo, worden allemaal vuile misdaden bedreven of zoiets. Tutudu. But your own house. Oké. Dus ze is daarboven. Nou, nog niet. Mooi niet gezien. Hallo. Do you fear taking a bath? Nou zeg. Volgens mij kan ik niet eens een bad nemen in dit spel. Bij mij weten in ieder geval niet. Misschien heb ik het gemist hoor, maar... oh. Hallo. Kan ik hierin? Oh. Het zal nog wel een keer gebeuren. Even zien, dan ben ik nu officieel in de war. Hier is het allemaal niet. Hier mag ik nog niet in. Ik heb daar blijkbaar niet goed gekeken. Hier dan. Ziet ook net anders uit. Oh, nou dat is hem. Ik kom er net op het goede moment binnen blijkbaar. Do not disturb. Shoo, shoo. Nice. It's the right flower. Hallo. Of course it is. A Koviri orchid lends just the right contrast to her complexion. Kijk, moderne kunst. Need to talk to your model. It'll only take a minute. To me? Lie still. You may speak, but for love's sake, do not move. Acceptabel. Beetje impressionistisch-achtig. Impressive portrait. Nou, nee, niet waar trouwens. Het is jaren 20. This is Dorian Velez. The gracious lady has heard of me. Beetje jaren 20, 30-achtig. I've heard Anna Henrietta herself wished you to paint her portrait once. Ja, At one point, the palace chamberlain even wrote to me, but alas, ultimately refused my terms. What was the matter? When he learned I only ever paint nudes, he ja severed precies. all Dat gaat het niet contact. helemaal worden. He said he would not dare offend her illustrious highness with such a proposition. I've always longed to paint her. Such a shame. Kun je niet gewoon een keer iemand met een shirt... You may still get your chance. ja, naakt. Weet je me dat heel zeker? Ja, wat jij wil joh. Had ik niet gedaan als ik vorst was, maar goed. We came here to meet you, specifically. Hij is opgehouden door met schilderen trouwens. Why? Centurion Noble you came here with. Wanted to ask you about him. Sintry and Noble. Ah, you must think I'm Cecilia. Ja. Orchid confused me. I told you not to move! Nou zeg. As she concluded her performance, Cecilia tossed the flower into the crowd. I caught it, but I Dat is did misschien see maar the beter moment. ook zo. Want dan hoort die gentleman er Really niet like van. to talk to him. What did he look like? Like many here, tall, dark, Daar masked. koop ik wat voor. Know where he might be now? He gave Cecilia a small gift, a heart-shaped box. Heart-shaped Then box. they Dat klinkt strolled off verdacht. together towards the refreshment tables. Oké. Excuse me, madame, monsieur, I cannot work like this. You must leave Oké. now. Nou, sorry hoor. Met je schilderij. Ja, ik schilder alleen naakte vrouwen hoor. Ja, ik weet niet. Vind ik gewoon mooi. Aha, dat denk ik ook. Dat denk ik ook. Ach, kunsttypes. Pwa. Weet jij beter dan ik vermoedelijk. Zeker met Nederlandse film trouwens. Pwa. Chris van Hout heeft een hele carrière daarop gebouwd. Op de neiging van kunstenaars om dat soort shit te doen. Hey, die dingen ken ik. Die hangen in mijn huis. Kijk, het is kitsch Rotko, is dit? Ja, maar het is wel kitsch, vreselijk. Dat is eigenlijk wel. Ik vind dit nog wel erg geinig. Ludovic. Wel geinige kleurcombinatie. Even zien hoor. Hoe die heet. Aha, hij heeft dit aangeraakt.
Bit of fist tech. Oh, lekker. Artist's way of numbing their existential pain. Het is een I soort, do not even wish to comment. cocaïne van deze wereld, geloof ik. Feestje. Of in ieder geval een soort druk. Empty heart-shaped box. Oh, Cecilia must have left it behind. dat is gek. Looks like it held a flask of perfume. A gift from the Cintrian, I imagine. Scent still hangs Dat in the kan air. ik inderdaad doen. Let's follow it. Someone left their loot behind. Looks a little like dandelions. Ja, maar... This was scratched. Someone eating it once. Hahaha, grappig. Dat klinkt plausibel. Hé, het is mijn kunst. Wat leuk. Beetje felle primaire kleuren hier. The great one. He's a dance. Even kijken. Waar gaat dit nou weer heen? De verkeerde kant op aan lopen. Daar mag ik niet heen. Tutudu. Met parfum. Het is maar goed dat ik een bichar ben. Anders was het stuk moeilijker geweest. Because the right cup seems somewhat higher to me. It's fine. Relax. Master Hugo is a generous patron and a truly wonderful man. Goh, hallo bodyguard. Moet er langs, man. Sorry, only artists in the Mandragora allowed. Helaas. Come, we must consider what to do. En normaal gesproken kan ik maxen. I'd recognize that voice anywhere. Oh, haha, dat werkt ook. You must be mistaking me for someone else. I served 15 years in the palace. Your Grace, I'd not mistake you for anyone. Shh, not so loud. We are here incognito. And Ah, stay nou, to business. opgelost. Ik hoef je Yes, niet eens te Grace. beheksen. How may I serve? Om te beginnen. I hope we can count on your discretion. Of course. I shall be silent as Kiddings. the grave. Allemaal in ieder geval lekker loyaal, al die Toussaintianen. Looking for Cecilia Bellant. Seen her? She's Yeah. in her dressing room, where she went with a nobleman. They clearly were drawn to each other. What did the man look like? Tall, broad-shouldered, Nou, dat is hem black inderdaad. beard peeping out from under his mask. And he Een spoke een with a baard. foreign accent, a drawl of sorts. It must be him. We must get to the dressing room, quickly. Yes, Your Grace. I'll take you. No, stay here. Anyone tries to flee, you stop them. Understood. Oké, lollig. Quickly, upstairs. Man met baard, dus inderdaad niet Detlef, maar daar ging ik eigenlijk ook wel van uit. De Detlef al een tijd niet meer gezien. Ops. Hallo motherfucker. Nou. Nou, That must be Cecilia. dat is niet zo best. No Lekker. pulse. We're too late. Nou, dat zingen gaan we niet meer krijgen. He slit her throat. The brute. Ja, wat daar praktisch nut van is. Didn't go out the door. Guard would have noticed. Might still be somewhere here. In dat must geval find moet him jij before he even... harms another. I shall alert Oriana at once. She should bring her soirée to a close. Nou, maar dan gaat hij weg. Shouldn't split up. Geralt, I will be fine. Go Nou, after that rogue. weet ik I niet, shall hè. fetch help. Weet ik niet, schat. Maar goed, wat jij wil. Killed her, then went out on the balcony. Ja, dat lijkt me ook logisch. Dan die er in godsnaam op deze plek vermoord heeft, mag Joost weten. Waarschijnlijk wist ze shit of zo. Ah, fucking hell. Nou, rip. Ziet er erg anders uit dan die andere chick. Killed her, then went out on the balcony. Korte haar. Let's see. Nou, Bloody handprint. It's his. nou even kleine handjes heeft hij.
Door down the door. The platform. Clever. Must be pretty strong too. Ja, wat is het dan toch deadlove? Ja, het kan natuurlijk allemaal wel. Must have climbed this Oké. ladder. Ladder. Ik hoop wel dat ik mijn zwaard nog in mijn achterzak heb zitten ergens. Waarschijnlijk wel. In ieder geval een stuk hoger level dit keer, deadlove vriend. Could still be here. Need to stay alert. Even zien. Gouden shit. Zo. Smashed mirror. Someone crashed into it hard Wat? and sank to the floor. Wat? Dat is een beetje bijzonder. Nou, toch waarschijnlijk deadlove dan. Bloodstains. Of hij heeft nog iemand, of er is nog iemand vermoord, dat kan natuurlijk ook uitstekend. Links at a snap chain. Jewel must have been on it. Links at a snap chain. Ja, ik Jewel zie must het. have been Ik on was it. eigenlijk van plan de jewel te jatten. Precious stone. Bloody fingerprint on it. Thief came for this. Must have. Tiny chain links next to it. From a snapped necklace. Seems there was a struggle. Dat is een beetje Jewelry gek. box. Locks busted. Picked open Dus probably. iemand heeft hier dan ingebroken? Iemand is dus hier recht tegen aangerend. Smashed mirror. Someone crashed into it hard and sank to the floor. En is hem vervolgens verdwenen? Somehow? Nou, dit is waar hij vervolgens heen gegaan is. Even kijken, wat is... Looks valuable, but it's not what he came for. Terwijl hij wel dit andere ding gemold heeft. Sconce is bent, smeared with blood. Someone try to grab it. Dat zou zomaar eens kunnen. Blood on the window frame. Someone climb out, fall out. Of weggevlogen, dat kan natuurlijk ook uitstekend. Wat hebben we hier? Een mes. Hunting knife, richly ornamented. Used during the fight probably. Nice. Jewel was in the box it seems. Centurion tried to steal it, but someone got in his way. Ja, dan zit weer misschien toch wel They gewoon die fought, deadlove. struggled, that's clear. Ended with one of them flying out the window. Fall had to have killed them. Yeah. Jewel's still here though, so our Centurion must have been the flyer. Waar zien we een lijk? Daar beneden? Hi. Morgen. So, this is the tracker. A witcher, yes? Indeed, this is him. We found the body together. Then he set off in pursuit of the killer. Hoezo is hier nou weer een totaal andere And misdrijf aan de ended gang? up here, but I've only found evidence of a fight. Seems the Centurion's killed his last. Finally failed this time. Shame it happened too late. Ja, maar for met wie heeft hij Cecilia. lopen vechten dan? Poor girl. Met deadlove zou je zeggen. Always told her she chose her males badly. But I would never have suspected she could arrive with a murderer. Waar is het lijk als dat I'll daar alert the beneden is? staff. Have them see to her body at once. Meanwhile, we should sit. I will Oh. tell you everything in full detail. Pardon? Nou, dit rare beeld. Die verschillende lengtes. I caught him red-handed, attempting to burgle, rifling through my possessions. Oh, What did oké. you do? Summon the guards? There was no time. I feared he'd escape, refused to give him the chance. He stood with his back to me, Oké, so lekker. I attacked. He struck his head on a picture frame as we struggled. He was bleeding, dazed, and then he drew a Dan knife. zou je in godsnaam met hem gaan happened very vechten. quickly then. I knocked the weapon out of his hand and pushed him hard. He... Fell out of the window. Ja, Just so. oké. Ja, dat is inderdaad een hele domme handeling. None too wise picking a fight with an armed robber. Why? Because I'm a woman, in a frock rather than plate. I can Ja, maar take zelfs care dan of is dat myself, niet I verstandig assure hoor. you. A Ik hairpin weet might niet. look like mere ornament, but plunged into an eye, it can be as effective as a blade. Weet ik nog zo net niet. Maar, Claim the man was trying to rob you when you walked into the room? Yes, he stood over my dressing table, pouring through my jewelry. Yeah. After this is my guess. Picked it up while searching.
Oh, we krijgen Why, that's the daadwerkelijk een heart ding. of Toussaint. Oriana, how did you ever come to have it? I bought it many years ago from a young woman. Ja. Waarschijnlijk van die ene... Van die chick van die vampier dan, zou ik zeggen. Jewel seems important. Why? The heart is an heirloom. It belonged to my family for years. Then it disappeared. I didn't think we would ever recover it. Seems Ja, someone dat is wist very jij, determined to wist find zij it. natuurlijk donders goed. The thief left his tool bag behind. Found this drawing inside it. Look, Met een instructie, denk ik. Gewoon met hetzelfde soort vlekken, zeker. The Heart of Toussaint. Representation's pretty faithful. Centurion must have been on a job. Got very clear instructions what to look for. So it is not him we seek, Ja, but his dat is employer. correct. Maar dat Is this leek the al only evidence we waarschijnlijk. found? Also happened on the weapon he attacked Oriana with. Hunting knife. Used to skin game. Wie Got gaat an nou emblem on its hilt. op moordpoging met This crest een is used beloon? by the lords of Duntine. The present master of the castle is a passionate hunter. Our next lead, perhaps. Oh, heel vreemd. Waarom zou je in godsnaam, als je gaat burgelen, een mes meenemen waarop iemands symbool staat? Dat kan toch nooit kloppen. Als dat geen val of geen truc is, dan weet ik het ook niet meer. Want what the fuck. Wacht even, dus die Centurion dude heeft dan die zangeres vermoord, vervolgens het raam uitgeklommen, om dan in te gaan breken bij mevrouw de mevrouw. En is daar vervolgens vermoord door de vrouw des huizes. Oké. Lekker waarschijnlijk. We hebben geen lijk gezien, dat helpt natuurlijk ook een hele hoop. Duntine. Remember the place. Het juweel heeft hij Ruined niet just a few years gekregen. ago. More recently, the family's last heir, Roderick, Roderick? returned to his ancestral seat and restored the castle. Oké. Know any more about this Roderick? His grandfather was an advisor to Queen Ademarta. The family received those lands as a grant Okay. for his service. Roderick is quite the recluse. He avoids society, preferring the company of a small team of knights, though the latter term is imprecise, as they seem more akin to Lekker vandals verdacht. with crests on their shields. Hoogst verdacht. Oriana, Ja, gaat meemaken. everything we discussed here, hope you'll keep it to yourself. Counting on it, in fact. Ze heeft ook een Word erg gets jaren out, 20 he, kapsel failed trouwens. in his attempt to steal the jewel. His employer could run. We need to proceed cautiously. discretion is in the interest of us all. I'll not ask what this is about, just as I expect not to be troubled about it again. By anyone. Ja, Forgive me, Madam Oriana, but might I have a word? You must excuse me a moment. die hele jurk van haar is ook erg modernig. Maar goed, dat doen ze wel vaker. Het is natuurlijk ook lollig als je spellen maakt en dan kun je dat soort leuke dingen doen, hè. Dus ze speelt een hele rare Any rol hierin. thoughts? Few make me feel awkward, but in her presence, I sense anxiety, discomfort. Ja? En hoezo heeft zij dat juweel en al die andere dingen? The drawing. It's on the same type of paper the victims' names were written on. Drawn with the same ink, too. Nou, Seems the work of our blackmailers. Who were not only behind ze was the ook heel beast's precies murders, geanimeerd, but dus also dat stole the song is ook Rian verdacht. and sought to steal the heart of Toussaint. Look, the wine, the jewel, both tied to you Ja, intrinsically. precies. Coincidence? Not Wat something daar I'm willing praktisch to nut van believe. is. Worried about one thing. That somewhere at the end of this scheme, plan might call for an attempt on your life. Ja. It could be something else altogether. Nou, het gaat erg veel over jou, dame. My sister, Siana, might be among the schemers. Siana. She left court when we were children. My parents banished her from the duchy. Oh. I've not seen her since. Lekker. What did your sister do to get banished? Siana was Oh, classic. cursed. Dat is Parents mijn are broer foul of some toevallig. mage? No,
Born at an inopportune moment. They said she was touched by the curse of the Black Sun. Ja, typisch die daartussen geboren worden zijn Can vrij an individual vervelend. be evil because they were born during the wrong lunar phase? Could be the case. Could also be because they were treated like Ja, lepers precies from dat. birth. Isolated, prodded, ostracized. Couldn't have had it easy, Sienna. She was angry at the whole world. She felt inferior, felt pain, though she masked this with confidence, arrogance even. She could also be Ja, cruel. dat is ook vaak een dingetje met die I gasten. recall one such situation. She persuaded Cedric the Coolbird that she could see Kijk the wat een future detail er in in her dat oorbel dreams. zit, joh. We were children, and Cedric's brother was smitten with me. It was an innocent childhood crush. Sienna knew of it. She told Cedric of a dream she had had, that he would die at the hands of his own brother. Cedric stole his father's Ja, sword and precies. killed his brother. She destroyed 2 lives with a prank. Cedric mourns to this day. Lekker. Vet lollig. In the end, they forced her to leave the palace. A decade passed. Een decade? More. Dat is niet zo heel lang I've missed geleden. her terribly since. Terwijl ze tamelijk wat aardig klinkt. Think your sister might be involved? Why? You see, Vaak of zo. I recall her always being rather possessive, Was ze throwing een jealous jonger fits zusje of if I wat? had something she didn't. Here, that's normal for sisters. Rivalry. True. I suppose I gave as good as I got. There are times I miss that very much. The wine, its theft was the first clue. That's very much like her. She always did enjoy stealing my toys, but I grew almost certain when I saw the heart of Toussaint. Sienna received it from father as a gift. At a time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl, someone wanted some of my wine. The same someone ordered our family jewels Oké, stolen. verdachte. recover. Check. It's my sister. It must be. A Die gaat fallen wel vrij princess ver, satisfying whims, going after lost luxuries? Could be right. Nou, gaat Your meemaken. mission has gained new import. You must go to Duntine, and if Sienna is there, you must find her. Oké. No matter what De she plot did, thickens. she is not to be harmed in any way, shape or Oh. form. You must make sure of that. Dat weet ik niet, schat. Ik sluit niet uit dat zij een beetje stout is. Even zien, ga ik dat beloven? Nou, ik ga proberen, maar ik ga niks beloven. Can't guarantee her safety, unfortunately. Especially if she's one of those responsible for these crimes. Witcher, that was not a request. Oké. Nou, sorry hoor. Your Grace, Geralt, I'd like to introduce... Regis! What Oh, a hey. surprise! I had no idea En you were hey, in Detlef. Beauclair. And this is... Detlef. My very dear friend, Detlef van der Eretain, an arrival from Nazaire. Van We are Nazaire, lending our notabene. combined resources to the witch's hunt. Hi. yes. Splendid. But why are you here? Ja, to be inderdaad. honest? They came to pay me a surprise visit, so I invited Regis in for a glass Oh, of zij is wine. een vampier. We've known each other for... Oh, zij is heel erg ages. vampier. Oh boy. Oké, lekker dan. Witcher, Helemaal. I hear you know Regis too. Even that you are friends. Nou, dat verklaart een hoop. Yep. Few I can rely on like I can on Regis. Kinda hoping he thinks the same of me. Curious. It seems opposites really do attract. Don't be fooled, dear. Grappig. Geralt has many merits. He merely hides them from the world very diligently. You said you're both aiding him with his contract. It involves the Beast of Beauclair, I suspect. Yep. Dat, Master Witcher, maybe you could satisfy my curiosity. What's it like going toe-to-toe with a monster, knowing you've only dat weet je two waarschijnlijk donders options, goed, of to niet? kill or be killed? Despite what you might have heard, I don't lunge at every monster I see sword in hand. Talking gets the job done for some. I wonder what a monster might have to say Dat to vraag ik you. me ook erg It might ernstig want af. to apologize. My word. What might the monster wish to apologize to a witcher? For killing
Though at times there is no choice when loved ones are at risk and require Oké. protection. We blijven bij het verhaal. Dat klinkt erg als mensen, ja. Same as humans. Put them in that situation, they'll kill too. You understand this. It must be why you and Regis are friends. If I understand you correctly, you would rather help a monster than kill it. If possible, yeah. Or at least try. Enough about the Witcher trade for now. Regis Iemand mentioned snapt you het come niet. from Nazaire. I spent time there as a child. Fond memories? It was wonderful. I was positively entranced by the Lol. land's fashions. The Iemand wordt Atlas fix is opgelicht waar ze most bij zit. fascinating. I believe we're running short on wine. I should go to the cellar, bring another bottle. Let me go. Nou. Wanna help Regis? Know your wine a little bit better than mine. Regis, We shall return Fucker. forthwith. dank voor de instructie. De boef. Nou ja, An het zal wel. exceptional conversation, don't you think? Vampires, a witcher, Ja, and the Duchess of Toussaint. inderdaad. Fine wine. Highly exceptional, Regis. Wanted to talk to you in private. You crazy bringing Detloff here? Geralt, allow me to explain. No, let me explain. He's dangerous, and you were gonna watch him. But that is precisely what I'm doing. Detlaff believes you'll succeed in your task, and he'll not need to kill anymore. That is, not until he gets his hands on the men who kidnapped his Renner. Ja, dat is een ingewikkelde. Behalve dan dat hij even die kidnappers niet dood mag volgens de instructies. Nou wel. Guessing it's no accident you two stopped by. It would be quite some coincidence indeed. No, a dutiful little bird told us. Goh. Mm-hmm. Oriana, she really your friend? Can she be trusted? Fellow vampire. I met her years ago, before I met you, and before she settled in Beauclair. We'd not seen one another in... Ja, dat is wel genoeg hints. Ik snap ook wat het zo'n I vampier can't is. begin to tell you in how long. But I shall tell you all about her some other day. Now listen close. Managed to learn where the blackmailers are. They're based at Duntime Castle. That's splendid news. If they are there, Renner must be there as well. Oh, Duchess expects we'll find her long-lost sister there too. Thing is, she might be involved. Could be behind ja, the ze mag niet blackmailing. doodgemaakt Do worden. you Dat maakt mean het to ook heel say vervelend. Your task now is to extract two women from the castle? Yep. Mean to say we can't breathe a word of this to Detloff, who wants revenge above all else. Ja, dat ja. Geralt, you must trust me. I've got a way with... No, Regis. Can't risk it. Gotta keep Detloff here while I go to Duntime. Oh, dat kan ook. Alone? Alone. That way I can make sure neither woman will come to any harm. I hope you know what you're doing. Fine. Oké. I shall see to Detlaff. Good luck, my friend. Dan lijkt me nou juist een lollig gesprek om voor te zetten erboven. Maar ja, whatever. Het zal wel. Splendidly, Detlaff. Ah, I'm grateful you brought back those memories. You're back. It Yeah, took okay. you long enough. Contrary to what common folk believe, choosing a wine is not nearly as easy as it might seem. Especially a wine to be served to two exquisite ladies. Regis. Pwa. Gallant as ever. Hoe kent I zij regret all hem the dan more weer? that I shan't finish the second bottle with you. Duty calls. Your Grace, always a pleasure. I thank you for your help. It's been invaluable. Geralt, will you see me out? Zo, lekker veel onder onsjes vandaag. Pwa. Hoe kent zij Regis in godsnaam? Nou, kunnen zij lekker met z'n drieën leuke vampiergeheimen uitwisselen? Oh. You have exceptional friends. This Detlaff, an intriguing man to say the least. Ja, dat zou je wel kunnen zeggen, ja. Don't know him too well. He say much about himself? Not much, but I've a good sense of the true nature of those I meet. I'd not survive a week at court otherwise. Geen So commentaar. what's his? Sensitive, sad. He carries within him the weight of a terrible tragedy. He is a good man, but lost, which is why he comes Dat across is as aardig grim. accuraat. Denk ik, gegeven wat we nu gezien hebben. Didn't expect the evening to end like this. Nope, Neither did I. fucking grappig.
but I have not drawn you out for a romantic stroll. I wish to make certain you know what you are to do. Yep. Gotta go to Duntine. I've decided my guardsmen will support you. You will meet them at Okay. Count Delacroix' mill. Is goed hoor. It stands along the San Retour River, near the Cockatrice Inn. Captain de la Tour and his men will await you there at midnight. You shall storm the castle together. Netjes. Gaan gewoon hele kastelen bezetten tegenwoordig. Ook grappig. Met daarachter een tafereel. Met de wijn. Zo, dat was het dan. Het feestje. En wat een feestje was het. Kunst gemaakt, met vampieren gekletst. Wauw. Regis krijgt ook elke keer een update van een of andere reden. Oriana. Krijgen we dan ook te horen of ze officieel een vampier is of niet? Nou kijk, ik zie nog steeds in de bestiary staat. Hey. Bootleg Oriana. Nee, ze is heel duidelijk geen... Ze is duidelijk een fucking vampier. Heel duidelijk. Waar is dat hele lijk van die gozer heen dan? Ik heb die mooi niet gezien. Ik snap nu wel, trouwens, 3 keer beter waarom zij dan gewoon vrolijk inbrekers met een mes te lijf gaat. Als zij inderdaad een vampier is, dan wint zij dat wel. Dan, if anything, is het nog redelijk impressive dat die gast dat meer dan 5 seconden volgehouden heeft. Ga ik dat lijk vinden? Vast niet. Daar geloof ik helemaal niks van. Even zien. Waar zou ik dan zijn? Ja, daar ergens op de rotsen, I guess. Ja, nee, sowieso heeft ze iets met dat lijk uitgesproken, maar dat krijg je vast nog wel te Oh, nee. Ah, verdomd. Het is hem. Wasn't a fair fight. Didn't stand a chance. Nou, dat denk ik ook. Wasn't a fair fight. Didn't stand a Ja, chance. verdomd. Hij ligt er. Nee, het was geen fair fight, nee, als zij een vampier is. Daar kunnen we rustig beweren. Maar goed, het is waarschijnlijk weer lang genoeg aflevering. Hele feestje. Kijk eens. Zonsopkomst. Wauw. Mooie tijd. Nou. Doei doei. Doei doei.